Als je dat had gedaan, hadden mensen dit gewoon gebruikt. Maar mensen gebruiken nog steeds de multi-battles. Cutscenes! Kut! Zo. Langzaam. Spijkt even door de audio heen. Langzaam maar zeker neemt het wel af. Er zit ook geen emotie in de Machamp. Nee. Hier zit ook die shop waar je tickets krijgt of zo, coupons. Hoe bedoel je? Coupons. Nou, ze geven je een ticket en dan kan je bijna gratis iets kopen. Oh. Ja, toch? Uitroepteken! Oh, je hebt een nieuwe Z-Crystal. Wat kan ik ze kopen dan? Ik mis de Auto Advance option van... Weet je wat je nieuw kan kopen? Nou. Honing en Revives. Honing. Get the fuck out of here. Hey, een TM shop. Wat hebben we... Oké, laat me zitten. Het is crap of niet? Alle status dingen, Sandstorm, heel meuk. Alles waar je in de normale Pokémon Casual playthrough geen fuck aan hebt. Kijk, ik snap echt niet dat mensen gewoon zeggen van je moet dit competitive, moet je spelen. Nee, waarom zou ik? Boeit mij het wat? Nee, ik ben nooit competitive geweest met dit soort games. Kijk, een racing game vind ik gewoon leuk. Mario Kart, daar ben ik competitive in. Maar iets als Pokémon of als Smash Brothers. Ik speel Smash alleen maar voor de fun. Ik zou echt Smash niet kunnen spelen competitive. Dat word ik helemaal gek, denk ik. Ja, ik kan het ook niet tegen mensen die dit ook maar dagelijks doen. Maar voor 10 minuten kan ik het ook niet opnemen. Nee, ik... volgende route wordt interessant. Ik was toch even aan het kijken hier. Wie is er live? Sorry, Jordi, dit is belangrijk. Yo, laat eens. Nee. Wind Waker is weer broken, hè? De wereld ervoor staat op 1 uur verder gebroken? Ja, 1 uur en 9 minuten. En 31 seconden is nu het wereldrecord. Want er zijn nog meer unloading dingen. Ik zit gelijk erin? Ja. Oké, vet. Dat scheelt wel. Dat je niet... Je kan niet eens een Pokémon selecteren of zo? Nee, ze pakken gewoon eerst de Pokémon. Lekker, als dat het een KUT-Pokémon is. Ja, ach. Dit kan je toch niet meerekenen als een dev? Want dit is 3 tegen 1. Dat zou lullig zijn. Ja. Cheetah versie 1351 zet ik op. Rockruff. Ja. En de enige reden waarom we dit stuk moeten doen... is omdat anders Kiawe hier niet zou zijn. Dus ja. Ik hoor muziek maar via één oor. Ah, ja, goed gemixt. Dat is kut. Goed gemixt, Gamefrick. Ja, dat had ik met de oortje laatst. Iedereen is level 19 en wij zijn level 28. Even serieus. Ja. Nou, ik ben level 26, maar oké. Wanted KO Dartrix klaar. Nee. Laatst een van mijn oortjes had dat. En dan ben je gewoon video's aan het kijken. Want ik download gewoon video's een dag van tevoren voordat ik in de trein stap. Yeah. En dan is het gewoon van, oh shit, links hoor ik niks meer. Dan is licht 10, dan is aan de linkerkant is 10%, aan de rechterkant is het 100%. Ja, dat is gewoon kut. Zo mooi. Wil jij de volgende account als eerste pakken? Ja, ik vind het best, maar ik moet wel eerst weer de buttermash heen. Dat scheelt nu wel dat ik op een Xbox controller aan het rammen ben. Ongeacht wat we kunnen vangen op de volgende route, het is nieuw. Dat is wel ruikt. Het is Cubone. Ja, nieuw kan ook kut zijn trouwens. Ja, luister. Cubone. Kangaskhan. Magby. Fletchling. Nice. Salandit. Oké. Kijk, het nadeel van Salandit is, dan moet je niet hopen op een male version. Ja, dan ga ik janken. Toegeef, ik zit er ook zo in van als je een male version vangt, dan mag je op zoek naar een female version, want anders is het zo bullshit. Maar ik moet er eerst route 7 op, überhaupt, en dan richting de... Ja, maar op route 7 kunnen we toch niet op. Dan heb je een totemblokkade. Je kan het water op. Ja, weer Psyduck of Tentacool. Laat me zitten. Ik loop wel richting de Vella Volcano Park. Oké, hebben we dat klaar? Mijn encounter! Oh, je was zover. Ik denk altijd dat je veel trager bent. Salandit. Okay. Oh god, please. Mail. Godverdomme.
Nou, ik heb al gezegd, van mijn kant mag je die vangen en dan moet je het offscreen maar even 4-more version vangen, want ik vind het anders zo flauw. Maar anders gaan we, anders gaan we dat per nooit gebruiken wat eraan gekoppeld is. Zeker 50. Nee. 87% kans op mail. 12% kans op female. Zo, dat is unforgiving. Het is zelfs als combi. Mijn is Cubone. Dat is wel een decent starter. Oké, please ga erin. Had jij Selenet al gevangen of niet? Huh? Had jij de Selenet? Ja, ik heb hem al gevangen. Oké, ik heb de Cubone. Oké, dus... Als jij eens Fimo's... Ja, als we, ik ga het wel offscreen regelen, want dit kan echt niet. Is helemaal kut. Wat? Mail Selenet? Oh, had ook nog een smokeball in zich. Nee, ik vind met Mail Selenet in een Nuzlocke zit ik zo van... Dan vang je Fimo Selenet ergens. Want anders is het een beetje... Oh ja, ik vergeet dat dit ook een gedeeltelijke Nuzlocke is. Dat vergeet ik al de fucking tijd. Ah, de trial is wel kut. Welke Pokémon hebt die? Ik had het net dus verkeerd. Alola Marowak is een trainer. Dan heb je Magmar. En dan heb je de totem Pokémon. Of course. Oké, die is binnen. Begin. Cubone is gevangen. Oh god, nu moet ik gaan opletten. Kut. Zijn antwoorden altijd hetzelfde. Harm, het is geen Usum. Deze is fucking easy. Oké. Noem deze Texas. Voor mij heb ik gewoon je Texas. Dat is de eerste, de middle one, toch? Middel, toch? Volgens mij wel. Ik ken ze niet in mijn kop. Ik moet tegen de Marowak vechten. Klopt het dan, Rut? Ja. Oké. Okay. Ik ben wel blij dat we zometeen dit hebben gehad. Want dan krijgen we de Charizard eruit, Paige. We kunnen gaan flyen. Deze game geeft je wel vroeg toegang tot surf en... Voor mij zit de vroegste game qua die toegang. Ja, klopt. Maar ik geef wel toe van hier in deze is het ook wel nodig. Want je gaat, als je bijvoorbeeld bij eiland 3 het pas krijgt, je gaat niet weer terug naar eiland 1. Met eiland 2 denk je nog van, hé, ik ga terug surfen. Second dance. Voor, achter. In Usum is het zoveel moeilijker. De hiker. Ja. Ik zeg toch, deze is fucking easy. Eén ding wat ik nog leuk vond was met Sugar. Die zei van, ja, ik deed zo moeilijk. Ik dacht van dat de hiker gewoon een gimmick was bij die foto. Ja, mooi. Waar zei je dat ook alweer? Ja, in de discussie van Gen 8. Oh ja. Ja, hij moet bijna een XLI gaan beginnen. Ik kan me nog een hele goede tweet herinneren uit 2013 van hem. Hij zegt, X en I goed. Tijd om het over 6 jaar te gaan let's playen. Ja, droom lekker verder. Maar zijn nieuwe let's play wordt Galaxy 2. Ik ben heel eerlijk. Zulke games vind ik echt niks om te kijken als let's play als maar één persoon is. The Final Dance. Daarvoor heb je echt een groep nodig, vind ik. Oké. Okay. Dus ja. Wauw. Nee, dus dat is weer eentje die ik ga skippen. Nou, ik wil niet gewoon het trekken misschien binnenkort. Nee, hij zegt een wereld waar we heel lang zijn. Ah, ja. Flauw. Nee, ik ga denk ik misschien zijn Chrono Trigger binnenkort gewoon downloaden. Heb ik iets om in trend te kijken. Je wil niet weten hoeveel series ik heb gekeken tijdens het rijden. Ja, vind ik ook niet zo gek. Ja, af en toe vind ik dat, lijkt me dat wel lekker hoor. Gewoon heel de dag in de trein, lekker chillen, een beetje serietje kijken, niks aan de hand. Toch even, kijk, ze zegt van, jij kan ook leren in de trein. Ja, dat boek wat ik nu moet leren. Kijk, ik heb ook van die pocketboekjes gehad die ik moest leren, zo van, openen. Ik heb iets wat zo groot is als de Bijbel. Dat lees je niet in de trein.
Wauw, wat een moeilijke battle. Oh, ik ben getalent. Kut. Fuck it, see Power Scratch. Op Slazzle, die is toch bijna dood. Dit is de eerste keer pas ook in de game een Z-Power move ga gebruiken. Ik weet niet hoe met jou zit. Ik ook nog niet, omdat ik dat echt nog niet nodig vond. Ja, ik kan niks anders. Ja. Burn moves hebben toch geen nut. En het killt hem wel. Slazzle, dingetjes dood. Die is even zwart. Kut, ik ben gepoisoned. Daar ben ik dan niet zo blij mee. Gewoon op I klikken, dan kan je die Pokémon even Pokémon keren. Dus... Ja, moet ik hem wel eerst even killen. Ik vind zo, die laatste foto vind ik zo mooi van... Oké, wat was verschillend? De Total Pokémon. De Black Pokémon. Zo van Alola Merrowack is ook zwart. Tering! De nieuwe Pokémon. Holy fuck! Wat? Nou, bijna dood. Wat dacht je daarvan? Was bijna mijn starter kwijt. Toxic Venoshock. Venoshock Toxic, ja. Ja, had ik ook al kunnen vertellen. Dat doet dubbele damage en dat is 130. Wie kan ik het beste wisselen? Elke Zem zeker. LKSM kan ook niet aan een hit teken. LKSM of... hoe heet die? Driftblim. Lijkt mij. Driftblim, ja. Driftblim het is. Oké, ik ben klaar met trial. Zo, wat heb je een one hit KO gehad ofzo? Ja. Ik heb Mudbreak. Ik heb een ground type met Bulldoze. Oh. 4 times cool. Effective. Oh, kijk, als ik mijn Mudbrain naar level 30 had gewacht om een mutsdeel van te maken, had hij High Horsepower gehad. Gewoon een iets zwakkere Earthquake. Toch was wel even gevaarlijk, maar dat komt omdat ik die ook niet echt lekker tussendoor kan healen. Nou, was dit klaar. Wauw, Pokémon dingetje is... Wat? Doei, die switch. We gaan even naar Torracat. Switch. Driftblim kon ook niet echt teken. Jawel. Ik heb hem al gehaald hoor, daar niet van. Ah, okay. Ik probeer hem. Ik moet hem even van die poison afhalen. Ja. Nou, is dit klaar? Ik ga even healen. Hoe haal ik dat er vanaf dan? Je hebt nu dat schermpje voor je. Ja, maar welke moet ik hebben? Dat pincet met dat watje erboven. En dan moet je er overheen gaan. Oh ja, ik hoor nu het geluid, dat klopt. Gaat, hij is van zijn poison af. Oké, even healen. Ook oh, dit is eigenlijk best wel cheap, hè? Eerlijk, nee, is het dit kan. Maar daarvoor gebruik ik het ook. Spectacular, dank je. Welke trouw ben je nou? Gras. Oh, dat wordt op peanuts voor mij. Ik ben alleen wel... Ik vind het wel kut nu iedere keer met... Boopedia. Die heeft wat problemen met... blijkbaar de backend van het systeem. Want het hele systeem ligt er om de 2 seconden af. Nou nee, hè. Nou, even healen. Even checken. Route 7 zitten we, hè. Route... 7 Pokémon Unova route. Ach, for fuck's sake, ik wil Alola. Ik hoop eigenlijk wel dat ze dit keer niet weer opnieuw Quickballs, beginnen. Hè? Dat het weer zo is van ja, we beginnen weer opnieuw. Charizard has been on the dingy space. Oh ja, je had gelijk over route 7. Wat? Dat is route 7 is letterlijk alleen maar surfen. Dat bedoel ik. Dus, zullen we dan nog even kijken voordat we doorgaan naar het volgende stuk? Best, joh. Zet ik ondertussen even Grimer vooraan, want die gaat me helpen bij de volgende trial. Oh, daar heb ik gewoon mijn starter voor. Nee, klopt. Daarom is Torracat. Dag Normalium Z, hallo Fire Z, ja. Ik weet alleen niet... In mijn hoofd weet ik alleen niet wat ook weer de starter was die je gebruikt in deze game. Is toch? Ja, hier is hij naar beneden. Rotom Highback. Ik was zo moeten dat Pokédex deed. Als die Rotom weer zo'n vervelende fucking kutrol krijgt in de... Okay. Serieus, deze vrouw hield zich gewoon, heb ik net een poosje... Godverdomme. Ja, ach. Als hij weer zo annoying is, dan ga ik zo een shield door de play trekken. Nee, vind ik zonde, want ik heb de limited edition.
Oké, ik heb gevist. Op route 7. Magikarp. Welk level? 17. Dus die is dus al. Ah, kom een Magby tegen. Die had ik liever gehad dan die Senderlit. Magby is gewoon een leuke Pokémon om te gebruiken. Magmar, Magmortar. Ja. Magby! Sorry. Ja, maar ik moet nog route 7. Je moet naar het strand toe. Ben bezig! Oh, je bent niet terug. Oh, je bent niet teruggevlogen. Oh, kan dat ook? Ja. Godverdomme. Zeg dat soort dingen gewoon tegen me. Je krijgt letterlijk een Charizard-page van Kiawe. Ik denk van, oh, die gaat ook terugvliegen. Ja, weet ik veel, als je naar routes terug kan vliegen, denk ik, let erop. Nee, ik kan niet de route terugvliegen. Ik ben ook maar naar het Pokémon Center gegaan, daar vergeheeld en weer terug. Verder gaan. Nou, dat was dat. Ik ga ook niet surfen. Ik pleur gewoon mijn visje rot in een gat. Ja, ik heb ook al gevist. Oké, dan kunnen we route achterop flikkeren. Mine encounter! Oh, het is een pearl. Mine encounter! Oh, het is een pearl. Halma krijgt monies. Not even a nibble. Oh, wacht, dat is het oude. Hoppa, mine encounter! Het zal 100% een beetje koop worden, willen. A wishy-washy! Ja, dat hebben we nog niet, dus sure. Level 20 volgens mij krijgt hij de schooling ability. Dan pas triggert hij. Ik had even gekeken voor je voor route 8. Route 8 is een beetje interessant qua route. Want het enige wat we daar kunnen vangen, wat geen doopsklas is Fletchinder, Stuffle, Crabrawler, of als we het kunnen fixen een Wimpod. Oké. Okay. Of je gaat vissen voor een Chinchou. Of surfen voor een Tentacle of een Wingull. Ja. Wat ga jij doen? Weet je wat? Ik doe weer de standaard. Ik loop wel door het gras heen. Ik zie wel. Dat is altijd wel lekker. We gaan door het gras heen lopen. Heb Wishy Washy een hoge catch rate? Ja, volgens mij wel. Hey, Corres. 2. 3. Nee, 2. En dan maar met 12, 11. Nou. Zo. Ja, mooi zijn de Charizard is, dan ontlokken we ook de Poképelago. En dat wordt heel leuk. De wat? De Poképelago. Ziet een soort van. Heb je iets gespeeld van World of Light? Nee. Oké, hoe kan ik dat uitleggen? Ik vond die buiten ook. Nee, oké. Je kan dan Pokémon's die in je box zitten, kan je gebruiken om bepaalde dingen dan te doen. Dus Pokébeans farmen, EV training, Pokémon's levelen, items, fossielen fixen. Ik heb trouwens Wishy Washy gevangen. Mooi, Wishy Washy en Magikarp. Op zich prima combi. Yo, hey jongens, hartstikke mooi dit, maar ik wil weg. Wel raar dat Wishy Washy geen evolutie hebt. Ja, maar dat kan je ook eigenlijk niet doen. Nou. Moet ik dan echt serieus gaan wisselen naar iets anders? Noem school. Waarom? Omdat het de fucking ability school is dan. Oké, route naar boven. Please, laat me wegrennen van deze fucking Trumbeek. Godsamme. Die volgende trail redden we toch makkelijk. Ik wil alleen wegrennen hiervan. Please. Volgens mij heb je die gehoord wat ik zei, of wel? Ja, dat de volgende trui makkelijk wordt. Nee, om te halen nog binnen de tijd bedoel ik. Oh, dat. Ja, makkelijk. Ik werd een beetje... You there! Ik werd een beetje... Oh, dat is de bad guy. Ja, Corres. Ik werd een beetje pissy van deze Trumbeek die me gewoon niet liet gaan. Oké, Grimer. Flame Charge! Serieus? Krijg ik dat ook nog eens als TM voordat ik naar de gym ga? Gym. Ik kan nagaan hoe erg ik gewend ben aan het woord gym. Ik ben zo blij dat gyms terug zijn. Oh, thank god. Gruntilda, we gaan jou even gebruiken om iets te vangen. Kan ik tenminste wegrennen van Pokémons? Hoeveel. Weet jij hoe toevallig. Zou ik Ember weghalen voor Flame Charge? Ja. Ja, hè? Ja, Ember is 40.
Hé, kan eigenlijk van dingen wegrennen. Waarom weet het heeft ook nog niet eens de Wolf Brickbreak? Zelfs de ballen met je. Ik heb zo'n raar team, vind ik. Hoezo? Nou, het is gewoon een team wat ik nooit zou gebruiken. Nee, dat is toch. Dat vind ik het mooiste aan Nuzlocke. Kijk, en we callen wel iedere keer dupesclaws op dingen. Maar het zorgt wel voor dat we de routes gewoon mooi kunnen exploreren. Daarom? Daarom baal ik ook van dingen zoals Kanto of Diamond and Pearl, waar gewoon iedere route gewoon zoveel van dezelfde crap heeft. Maar Kanto, waar praten we over? Kanto. Nee, klopt. Maar toch. Nee, ik ben nog niks tegengekomen. Nee? Oh, nou, ik kon het gras in, maar ik heb... Ik ben dingen zoals Trumbik en Jungkoos nog tegengekomen. Dus... Kom maar op, geef me Fletchling of zo. Fletchling of Stuffel. Ah, maar Trumbik is toch dupesclass? Ja. Ik heb al een Trumbik gehad. Precies. Flame Charge OP, GG. Kijk, ik kan van Stuffel gaan. Crabrawler kan ook nog. Papa, Torque at level 29. Kom op. Kinderhand. Ik dacht even, kinderhand, dat heb ik daar weer genomen. Maar dat was de Riflem. Maar eens even kijken, wat is dit? Oké. Hey, ik kwam een Salandit tegen. Ik zat zo van, oké, als de female Salandit is, dan kan ik geen dupesclaws. Dan wil ik hem gewoon vangen. Fletchender. Oké. Okay. Mijn encounter. Oké, vangen. Want ik ben niet tegengekomen. Dus vangen die op. Wel decent, want de laatste evolutie is gewoon echt... Gewoon... Ik hoor overal op... Tenminste, ik hoor van iedereen dat hij echt best wel OP is. Gen 6? Ja, Gen 7? Nee. Gen 7 hebben ze een flink... Gaan vangen. Nice. Met een quickball, of course. Harm en de quickballs. Gen 7 hebben ze hem flink genurfd. Op zo'n manier. De ability die eerst had, Gale Wings, gaf al zijn moves priority. Nu was het in deze game is het aangepast. Het geeft alleen maar priority als je full HP is. Dus laat ik zo zeggen, in-game merk je er niet zo heel veel van. Maar meer van de tijd val je toch Pokémon's aan op full HP. Nou, ik ben nog steeds in het gras aan het zoeken. GG. Oh, for fuck's sakes. Kop op, Trumbik. J-O-R-K-Y. Yorkie. Center the box. Onze box is best wel groot. Ja. Weet je wat ik ga doen? Ik ga naar een speciaal punt van route 8. Ik ga even kijken of ik die wingpot kan fixen. Serieus, van zover ik de trainers je aan kunnen spreken, dat is wel echt. Laat maar raden. Rising Star Mikey. Ja, en daarna Rising Star Nikki. Ja. Eén ding blijf ik wel echt vet vinden als Sun and Moon. Nou. Ik weet niet of X en Y het had, maar dat de trainers ook verschillende pokeballs hebben. Dat vind ik zo. Het is een hele simpele toevoeging, maar hij is zo goed. Ja, klopt. Het enige verschil. Kut. Miltank deed bide. Dan moet ik toch naar mijn ghost even switchen, want nee, bite. Dat, bite gaat ook gewoon door ghost heen. Het beste wat je gewoon kan doen is niet of zo weinig mogelijk attacken. En anders heal je maar. Gaat bite ook door ghost heen? Ja. Maar het is een normal move. Ja. Maar toch doet het dit. Nee, het doet het niet. Nee? Nee. Gen 2, waarom lieg je tegen me? Ik heb genoeg runs gezien waar het op bite door ghost types heen ging. Maar hey, mooi. Dat scheelt je weer een hartverzakking. Oké, is dit klaar? Is mijn attack van mijn ding zo goed? Tyfus. Wat? Ik weet dat het bijna niet zo is gegaan, maar welke Pokémon wil je weten waar de attack zo hoog van is? Drifblim? Nee, niet echt. Gust doet bijna 3/4 in één keer zonder critical hit. Ja, houd ook rekening mee. En het scheelt maar 7 levels. Oké. Nou, alsnog. Tegen welke Pokémon? Of het kan ook natuurlijk zijn dat mijn nature gewoon hoog is. Tegen welke Pokémon was het? Het is rood defensive en blauw special attack.
Ja. Het was tegen Miltank. Maar ja, hij heeft 62 attack. Op zich wel decent. Oké, dan weet ik wat ik moet doen tegen de Miltank. Weet je wat? Dakota, doe jij maar even wat.